Kutmuziek, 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 kutmuziek. Ik ben de koning in mijn eigen riek. Mijn favoriete hobby is kutmuziek. Dit maak ik in de garage en iedereen gaat los. Hij is geen probleem, ik doe me in het bos. Ja, dat draaien wij hier. Maar heb overal genoeg van, baldicht met de politie, geen muziek is vet kut man. Door mij, met de korte achternaam, Jan, wachtmeester der Koninklijke Marechaussee District Zuid, wordt het volgende verklaard. Op 14 februari 2019 heb ik op grond van artikel 94 van het wetboek van strafvordering in beslag genomen 1 stuk USB-stick met daarop een aanzienlijke hoeveelheid geestverrouwende, illegale kutmuziek. Geen commentaar. Iedereen niet geliefd, dit is kutmuziek. Maar ik ben niet iedereen, ik vind het chic.